Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht. 8 jaar cel voor doodrijder. Dat gaat over de uitspraak die vanochtend in Nederland is gedaan. Een 30-jarige man die op tweede kerstdag 2022 een Curaçao's gezind uit Spijkenisse doodreed, moet 8 jaar de cel in. De Hagenaar reed met 134 kilometer een verkeersplein op, terwijl het licht op rood stond en hij onder invloed van alcohol verkeerde. Hij knalde met zijn auto, een Volkswagen Polo, tegen de Toyota Aygo aan. En daarbij kwamen vader, moeder en een 7-jarig dochtertje om het leven. De uitspraak leidde tot hevige emoties onder familieleden en nabestaanden die de straf veel te laag vinden. Er was 12 jaar geëist. De familie was in de vroege ochtend op weg om de moeder naar een McDonald's te brengen waar ze aan de slag moest. En het dochtertje kon niet alleen thuis blijven in de vroege ochtend. De man reed dus veel te hard en had gedronken. Het gaat op de inmiddels 30-jarige Surai A. Nog steeds geen controle bij FKP. Een opmerkelijk verhaal vandaag op de voorpagina van de Extra. Al op 14 november 2023 is er door het parlement gevraagd om controle uit te voeren bij Fundación Cas Popular. Dat is gevraagd aan de Algemene Rekenkamer. Maar omdat er nooit antwoord is gekomen op een brief van de Rekenkamer, is dat onderzoek nooit begonnen. Terwijl de staten in de veronderstelling waren dat er al lang onderzocht werd. Nou, deze week kwam er een vraag vanuit de Rekenkamer waarom er geen antwoord op hun vorige brief was gekomen. Nu moet het dus wel allemaal goed komen. Maar er zijn veel onduidelijkheden binnen FKP. Er is ook een strijd tussen minister Cooper en de financieel directeur. Cooper wil dat de financieel directeur vertrekt. Hij heeft ook zijn ontslag opgelegd. Maar wat er verder gaande is bij de FKP moet nog onderzocht worden. En men was in de veronderstelling dat de FKP En men was in de veronderstelling dat de Rekenkamer dat al aan het doen was. Eerste kwartaal hoge belastingopbrengst. Nou, de minister van Financiën, Javier Silvania, heeft gisteren een juichend persbericht naar buiten gebracht. Er was 400 miljoen als richtbedrag gesteld door de belasting. Er was 400 miljoen begroot voor het eerste kwartaal en dat is 402,4 miljoen geworden. Dus 2,4 miljoen meer inkomsten door de Belastingdienst. Maar waarom is dat nou zo bijzonder? Nou, de minister legt uit dat het tarief van de winstbelasting over het belastingjaar 2023 juist was verlaagd van 22 naar 15%. Dus men kon uitgaan van een veel lager bedrag dat zou worden binnengehaald. Maar de Belastingdienst heeft hard gewerkt, dat dus de minister en veel geld binnengehaald. Meer dus dan was begroot. Dan geen overleg over scholen, dat is een verhaal van het parlement. Gisteren stond er een centrale commissievergadering gepland met vertegenwoordigers van alle schoolbesturen. Het gaat onder meer over de sociale, emotionele opvang van leerlingen. Dit allemaal ook onder meer naar aanleiding van het geval waarbij een zelfmoord gepleegd is op een school. Maar die vergadering kon niet doorgaan. 2 redenen. Er waren onvoldoende parlementariërs aanwezig. En er is een nieuw audiovisueel systeem van de volksvertegenwoordiging en die was nog niet opgeleverd. Aanstaande vrijdag staat er ook weer een vergadering klaar bij het parlement. Dan gaat het over de nieuwe wet voor luchtkwaliteitseisen. Het parlement hoopt dan dat het audiovisuele systeem dan wel opgeleverd is. Oproep tot stemmen Europees Parlement. Personen met de Nederlandse nationaliteit die wonen op Aruba, Curaçao en Sint Maarten kunnen stemmen voor de Europese parlementsverkiezingen van 2024. We hebben vorige week aandacht aan besteed in Extra Journaal. Het is mogelijk om te gaan stemmen, maar dan moet je je wel voor 25 april hebben aangemeld via de website www.stemmenvanuithetbuitenland.nl. Tot nu toe hebben meer dan 2.500 inwoners van Aruba, Curaçao en Sint Maarten zich geregistreerd voor het Europees Parlement. Moeder krijgt kans van rechter. De rechter zag gisteren een vrouw voor hem verschijnen. Het was een 28-jarige dame. Ze heeft op 17 januari 2024 bijna een halve kilo cocaïne gepost. De
Dat deze voor een oude jeugdvriend en ze kregen 85 gulden voor. Maar de post is door een drugshond opgespoord en de vrouw stond voor de rechter. Het Openbaar Ministerie had 8 maanden voorwaardelijk geëist en 3 jaar een proeftijd. En de rechter heeft de vrouw een kans gegeven om verder te gaan met haar leven. Ze wordt dus niet vastgezet. Ze krijgt de mogelijkheid om verder te gaan met haar streven om een avondschoolopleiding te beginnen en te blijven zorgen voor haar 3 kinderen. Als ze weer de fout ingaat, dan zal ze wel vastgezet worden, aldus de rechter. Brandweer en politie hebben er handen vol. Er was veel werk te verrichten voor de brandweer en de politie de afgelopen 24 uur. Zoals er bij de Kaya Jona in een onbewoond huis brand in de tuin. Het droge gras werd door redenen die we nu nog niet weten opeens in de brand gevlogen. Bij de Kaya Merida is het huis helemaal van binnenaf afgebrand. Daar was ook de brandweer voor nodig. Van binnen is er niks meer over. Op de Castoorweg hebben inbrekers onder meer een airco, een iPad en heel veel andere zaken meegenomen. Dat ligt in Zeelandia. En met de Kaya San Juan wel een heel opmerkelijk verhaal. Het is een huis dat niet bewoond is, maar nog wel heel veel spullen staan. Dieven hadden alle spullen alvast netjes op de poort gezet en dan moet u denken aan stoelen, tafels tot keukengerei om het daarna mee te kunnen nemen. De buren hebben wel het gehoord, belden de politie en die konden meteen zien dat de dieven klaar stonden om een heel groot deel van de inhoud van het huis mee te nemen. Maar de politie was dus net op tijd. Dit was even een overzicht van de 7 belangrijkste nieuwsberichten. We hebben nu een break en zijn zo terug met meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen bij Bonaire, want in Nederland is bepaald dat de vrije uitkering jaarlijks met 14 miljoen euro wordt verhoogd. En de vrije uitkering is het vaste bedrag dat de eilanden jaarlijks ontvangen voor onder meer beheer van de openbare ruimte, toezicht en handhaving en welzijn. Sowieso trekt het kabinet jaarlijks vanaf 2024, vanaf dit jaar, ruim 8 miljoen euro uit om Bonaire, Saba en Sint Eustatius beter in staat te stellen om hun taken als openbaar lichamen goed uit te voeren. Sinds 10-10-10 is er lang gestreden voor die vrije uitkering, voor een verhoging daarvan. Nu is dus bepaald dat die jaarlijks met 14 miljoen euro zal worden verhoogd voor de BES-eilanden. En dat bericht is positief ontvangen op de eilanden.
Dan gaan we naar een schietpartij in Sint Maarten. Daar is een man doodgeschoten en dat is gebeurd voor een nachtclub. Het gebeurde in de nacht van vrijdag op zaterdag. Nee, het gebeurde in de nacht van zaterdag op zondag. Ik moet het goed zeggen, bij een nachtclub, een bekende nachtclub in Simpson Bay. Er zijn beelden van de schietpartij en die kunt u ook hier zien. De politie heeft de zaak nog in onderzoek en wil ook nog weten wat zich precies heeft afgespeeld dat tot de schietpartij heeft geleid. Dan gaan we naar Correnden, want die hebben een reisbureau geopend in Scharlo. We kwamen gisteren even een kijkje nemen, want een reisbureau is niet iets van deze tijd, zou je denken. Maar Sascha Dorvel, de retailmanager van Correnden, legt uit waarom Correnden hiermee begonnen is. Uitzending, we zijn hier bij het nieuwe reisbureau van Correnden. Het ziet er prachtig uit. Dank je. Waarom hebben jullie een reisbureau geopend? Nou, eigenlijk, het is misschien een beetje ouderwets. In Nederland is het natuurlijk niet echt meer iets van deze tijd. Maar hier op Curaçao merken we toch dat daar ook behoefte is aan persoonlijk contact. Ja. En ja, de mogelijkheden via internet zijn wat beperkter. Ook omdat we qua banken hier is het vaak nog niet zo modern als in Nederland. Dus daarvoor kun je langskomen. En het is toch ook persoonlijke contact is ook veel leuker. Het is toch ook gewoon veel gezelliger. Ja, precies. Komen er al veel mensen? Nou ja, we zijn eigenlijk officieel nog maar een weekje open. Maar daarvoor hadden we eigenlijk al de deur ook al gewoon op een kier gezet, om het zo maar even te zeggen. En daardoor zat het reisbureau ook al vol. En eigenlijk sinds de officiële opening is het eigenlijk erg druk. Goed zo, nou dat is alleen maar mooi. Correnden heeft veel hotels, slaapovernachtingen hier op Curaçao. Er zijn vliegtuigen waarmee we naar Amsterdam en verder kunnen. Ja. Waarvoor komen de mensen hier? De meeste mensen komen toch voor het stukje naar Amsterdam. Inclusief ook wel de hotelovernachtingen in Amsterdam. Het is natuurlijk heel relaxed om even rustig te beginnen en daarna pas met je familiebezoek of een volgende vakantie verder te vliegen. En we hebben hier de lokale weekendjes weg, wordt er ook veel naar gevraagd. En wanneer zijn jullie open? We zijn elke maandag tot en met zaterdag van 8 tot 5. Gewoon zonder pauze? Zonder pauze, we gaan niet dicht. We zijn heel modern, we blijven gewoon de hele tijd open. Zijn er nog restricties met betalingen of kun je met alles waar je mee kunt betalen? Nee, ja, in principe is je kan zelfs in delen gaan betalen. Dat is ook misschien wel fijn om te weten. Oh, ja. Zodat je niet gelijk je hele ticket af hoeft te betalen in één keer. Je kan ook met een aanbetaling beginnen en dan rustig alles betalen op jouw eigen tempo. Klantvriendelijk. Ja. Goed zo, ja. Dankjewel. Dankjewel. En de reacties van het publiek zijn dan ook heel positief, aldus Dorvel. Dan gaan we internationaal. Er is een brand in een historisch beursgebouw in Kopenhagen in Denemarken. De brand is nog niet onder controle en het vuur heeft zich verspreid naar een beurshal. Lokale media delen beelden waarop te zien is dat mensen kunstwerken proberen te redden door ze naar buiten te dragen. Dus in het historische beursgebouw zijn heel veel klassieke schilderijen en die worden nu naar buiten gehaald. Er zijn zoals bekend geen gewonden gevallen. Het is een gebouw van 400 jaar oud en het wordt momenteel gerenoveerd. Vroeger zat er de Deense beurs in, maar nu zit er het hoofdkantoor van de Kamer van Koophandel. Het gebouw wordt onder meer gekenmerkt door de Drakentoren. En dat is wereldwijd een van de bekendste zaken die toeristen gaan zien in Denemarken. De vraag is nog hoe erg de brand zich nog verder ontwikkelt, of die snel geblust kan worden, maar we houden het voor u in de gaten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.